We zijn hier in Veghel in het kantoor van Jumbo Supermarkten samen met Ton van Veen, de CEO van Jumbo. Een paar dagen nadat we de podcast met Ton hadden opgenomen in beeld en geluid, kondigde hij zijn afscheid aan na 21 jaar bij Jumbo. Ton, hoe kijk je nu naar ons gesprek? Ja, ik vond het een heel mooi gesprek, Kitty, in een hele mooie omgeving. Ik denk dat we alle relevante aspecten van de retail hebben geraakt en de rol van Jumbo erin. Ja, en dat verhaal staat natuurlijk nog steeds als een huis. Er is niks aan veranderd. Sterker nog, het is mijn verhaal, maar het is ook vooral het Jumbo-verhaal. En dat is niet gekoppeld aan mij als CEO. Dus de relevantie van dat gesprek, dat is er nog steeds onverminderd. En waar ben je nou het meest trots op wat je hebt bereikt met Jumbo in al die jaren? Ja, het is een hele reis geweest. Een jongensboek bijna. 21 jaar geleden toen ik hier begon hadden we een kleine 40 winkels. En dat zijn er nu natuurlijk heel veel meer. Ik heb die reis mogen meemaken samen met de familie, samen met heel veel mensen, met de ondernemers. Alle partners die hier een rol in hebben gespeeld. Dus dat is een fantastisch verhaal. Mooie overnames mogen doen en mogen integreren. Ja, en de afgelopen jaren waren het natuurlijk ook wel heel heftig. We zijn natuurlijk als bedrijf in een wat moeilijkere periode terechtgekomen. En daar heb ik als CEO leiding aan mogen geven. Dat was niet altijd eenvoudig, maar ik ben wel heel trots dat het ons gelukt is om in die afgelopen jaren het vertrouwen in Jumbo weer terug te krijgen. Iedereen bij elkaar te houden, de basis voor toekomstige groei weer te kunnen leggen. En ja, ik maak nu graag ruimte voor nieuw leiderschap om op die basis verder te gaan en Jumbo weer te laten bloeien. Zien we je nog terug in de retail? Moeilijke vraag. Ik ga voorlopig in ieder geval even niks doen. Ik ben wel een retaildier, maar goed, ik ga nooit bij een concurrent werken. Ik heb een ontzettend geel hart en ik zal altijd bij Jumbo mijn boodschappen blijven doen, dus dat ga ik niet doen. Ik ben natuurlijk nog wel actief als eigenaar van Coco & Sebas, een heel snel groeiend mooi chocolademerk. Daar heb ik heel goed management op, dus daar ga ik niet voor de voeten lopen, maar dat volg ik wel. Dus wellicht dat via Coco & Sebas mijn aanwezigheid in de retail nog actief is. Ja, en voor de rest ga ik zien wat ik doe. Het allerbelangrijkste is dat ik een ontzettend geel hart heb en dat voorlopig koester. Dan vraag ik je graag daar nog een keer voor terug. Enorm bedankt Ton voor alles. Graag gedaan. Dit is de Kitty Koelemeijer podcast en dit is Ton van Veen. Deze aflevering wordt mede mogelijk gemaakt door Zebra. Zebra is dé innovatiepartner op het gebied van mobility en AI voor klanten en medewerkers door de gehele retailketen in winkels, e-com en supply chain. Ton, je bent ruim 20 jaar nauw betrokken bij Jumbo. En een paar jaar geleden besloot je om een stapje terug te doen, werd lid van de Raad van Commissarissen als vicevoorzitter. Ja, en nu zit je hier als CEO van Jumbo. Ja, dat klopt. Dat klopt, Kitty. Ruim 20 jaar Jumbo. En er is in die tijd ontzettend veel gebeurd. Natuurlijk een hele mooie reis mogen maken. Samen met de familie, met heel veel collega's. Jumbo mogen uitbouwen tot de onbetwiste nummer 2, denk ik, in de Nederlandse food retailmarkt. In 2022 inderdaad besloten om een stapje terug te doen. Uit de dagelijkse operatie in de Raad van Commissarissen. Maar ja, door gebeurtenissen die niemand had voorzien, weer terug in de dagelijkse aansturing in de afgelopen jaren. Met een duidelijke opdracht om aanvankelijk het vertrouwen in het bedrijf natuurlijk te herstellen. Er is wel iets gebeurd in 2022, dat is goed gelukt. En in de afgelopen 2 jaar sterk kunnen bouwen aan weer een basis voor hopelijk een hernieuwde groeifase. Waarbij we de groei van de afgelopen decennia weer willen vervolgen. En dat terugwinnen van het vertrouwen, hoe heb je dat gedaan? Nou, dat begon in enge zin, om het zo maar te zeggen, in 2022 met toch een aantal onderzoeken die we hebben moeten laten doen naar gewoon de betrouwbaarheid van Jumbo. Hè. Als er iets gebeurt, wat er is gebeurd met een topman, dan moet je dat goed gaan onderzoeken. Dat heeft de Raad van Commissarissen ook, die heeft daar opdracht voor gegeven om een aantal dingen echt tot op het bot toe uit te zoeken. Daaruit is gelukkig gebleken dat Jumbo een fatsoenlijk bedrijf is, dat er geen strafbare feiten zijn geconstateerd. En dat is heel erg belangrijk om naar iedereen, naar banken, naar franchise-nemers, naar leveranciers, ook echt dat predicaat betrouwbaarheid weer terug te winnen. Dat was wel een intensieve periode. Waarvan ik eerlijk ben, die hoop ik ook niet meer mee te maken. Dat is best heftig om daar leiding aan te moeten geven. En de afgelopen jaren, nogmaals, een aantal dingen weer op scherp gezet. Weer de focus teruggebracht in Jumbo. Die waren we misschien de afgelopen jaren hier en daar wat kwijtgeraakt. Onze basis weer sterker gemaakt. Als ik nu zie, qua cijfers, qua vertrouwen ook binnen het bedrijf, denk ik dat we wel weer klaar zijn om een mooie vervolg in onze groei te gaan realiseren. En het vertrouwen van je klanten?
Consumenten die stemmen natuurlijk met hun portemonnee, maar ook... Zeker. Ja. Ja, die stemmen uiteindelijk met hun portemonnee. De klant heeft altijd gelijk. Ja. En de klanttevredenheid is ook in de afgelopen tijd best wel wat op de proef gesteld. Dat meten we natuurlijk met onze Net Promoter Scores, zowel landelijk op formuleniveau als lokaal van al onze winkels. En onze streven is altijd om daar minimaal op 50 te zitten, 50 of hoger. En nou, in 22, 23 zaten we zelfs wel onder de 40. We zitten nu weer terug hoog in de 40, weer richting de 50. En dat hopen we dit jaar weer verder te gaan verhogen. Dat is mooi. Het hangt ook een beetje van de sector af, hè? Maar 40, 50 is niet laag natuurlijk. Nee, dat is zeker niet laag. Maar ja, voor een bedrijf waar eigenlijk al vanaf origine klant en klanttevredenheid en van klanten fans maken centraal staat, ja, daar hoort ook wel een bovengemiddelde NPS bij. Ja, en dan zijn nu de cijfers, omzet en marktaandeelcijfers bekend over 2024. Ja. En ja, jullie doen iets van 10,7 miljard euro omzet. Marktaandeel is wel gedaald. Ja. Hoe komt dat? Marktaandeel is iets gedaald, al een paar jaar op rij. Dat is best even wennen voor een bedrijf wat 20 jaar alleen maar in de lift heeft gezeten. Dat heeft met een aantal dingen te maken. We hebben er wel voor gekozen om de afgelopen jaren kwaliteit even boven kwantiteit te plaatsen. Dus ook bewust bijvoorbeeld met nieuwe winkelopeningen even wat pas op de plaats gemaakt. Omgekeerd hebben we een aantal winkels met wat minder toekomstperspectief ook bewust gesloten. En we hebben echt wel voor herstel van de basis gekozen. Daarnaast zijn er een paar technische redenen waarom ons marktaandeel verhoudingsgewijs ook wel harder is geraakt. Eén daarvan is het stoppen met tabakverkopen. De tabaksban die per 1 juli is ingegaan. Die heeft er bij ons behoorlijk ingehakt. Afgelopen jaar alleen al 400 miljoen minder omzet als gevolg van die tabaksban. En dat is dan nog maar een half jaar. Dus voor een heel jaar berekenen we dat op ruim 700 miljoen. En dat heeft verhoudingsgewijs bij ons meer impact, omdat wij gezien ons klantenprofiel, toch wat meer de gemiddelde Nederlander als klant, denk ik iets meer rokers hadden die ook aan de servicebalie meer kochten dan alleen maar tabak. Die kochten dan ook vaak andere producten mee, staatsloten of andere producten die je meeneemt op het moment dat je even naar de servicebalie gaat. Waar wij ook geen compenserend effect hebben is, wij zijn niet in tankstations vertegenwoordigd. Dus klanten die elders hun tabak gaan kopen en daar ook die aanpalende boodschappen in meenemen, ja, dat hebben wij ook niet. Dus hij is bij ons wel wat harder binnengekomen, 400 miljoen effect. Onze totale omzet vorig jaar is 250 miljoen gedaald, dus meer dan volledig verklaard door tabak. En omgekeerd zien we wel dat met name onze primaire klanten en de gemiddelde besteding weer aan het groeien is. En dat zie ik als een voorspeller voor weer een nieuwe groei in 2025. Maar je zegt het heeft op ons meer impact, meer dan bijvoorbeeld Albert Heijn? Nou, de discounters die verkopen geen tabak, of nauwelijks, dus daar heeft het al geen effect op. Nou ja, Albert Heijn die is natuurlijk ook vertegenwoordigd in tankstations. En los van het aandeel tabak zelf zijn ook de overige boodschappen die natuurlijk in zo'n trip meegekocht worden, want er wordt zelden alleen maar tabak verkocht. Ja, dat compenseert natuurlijk bij een andere supermarkt als Albert Heijn en bij Spaargeld hetzelfde. Ja, Albert Heijn zegt dat zij de bestedingen per klant omhoog zien gaan, dus ook meer artikelen in het mandje, gemiddeld. Ja, nou dat zien wij dus ook. Dus als tegenhanger voor de dalende effecten, met name tabak afgelopen jaar en ook wel voor 150 miljoen aan prijsverlagingen die we doorgevoerd hebben, zien wij ook dat de gemiddelde besteding per klant toeneemt. Dus meer artikelen. Ja. En niet alleen omdat het duurder wordt, hè, maar de prijs hoger wordt. Klopt, er zit natuurlijk een prijseffect in. Hè, ja. Want die prijsverlaging die ik aanhaal, die is ten opzichte van concurrenten. Ook wij hebben natuurlijk te maken gehad met inflatie die we voor een deel ook hebben door moeten geven in onze verkoopprijzen. Maar ook het aantal artikelen zie je stijgen. Ja, en dan toch ik vergelijk me even met Albert Heijn, nummers 1 en 2. Ja. Hebben jullie echt zij stijgen flink in marktaandeel. En jullie dalen flink. Dat zit natuurlijk ook in het aantal winkels. Hè? Dus daar waar wij per saldo minder winkels hebben gehad in 2025, is dat bij Albert Heijn natuurlijk gegroeid. Onder andere doordat Jan Linders onderdeel is geweest geworden van die keten. Dus waar wij in het verleden natuurlijk ook mede zijn gegroeid door overnames, Super de Boer, C1000, staat dat nu bij ons stil. En heeft Albert Heijn natuurlijk wel met Jan Linders ook significant
winkels toegevoegd, wat denk ik ook wel voor een belangrijk deel hun tabakverlies compenseert. En dan heb je de verzelfstandiging van Laplace. Ja. Wat heeft dat voor impact gehad? Nou ja, dat telt ook mee in de omzet. Ik moet eerlijk zeggen dat de Laplace omzetten verhoudingsgewijs beperkt zijn. Dus ik heb ooit een keer eerder gezegd, wat Laplace in een jaar aan omzet realiseert, doet Jumbo in minder dan een week. Maar ook daar hebben we natuurlijk een stukje van de omzet zien weggaan. We zijn medio vorig jaar gestopt zeg maar met Laplace in de consolidatie van onze cijfers. Laplace is op afstand gezet met een joint venture samen met onze partner Vermaat. Dus die omzet die telt ook niet meer mee. Dat heeft ook nog een keer 50 miljoen effect gehad vorig jaar. En dan ga je het komende jaar 150 miljoen kosten bezuinigen. En je gaat je focussen op kernactiviteiten. En dan vraag ik me af, welke kernactiviteiten bedoel je dan? Nou, die 150 miljoen kostenbesparing is al voor een belangrijk deel gerealiseerd. Oh, dus die is al, dit is niet nog extra. Afgelopen jaar hebben wij bijvoorbeeld door internationaal te gaan inkopen, hebben wij ruim 50 miljoen aan inkoopkosten bespaard. We zijn gestopt met internationale sponsoring, dat heeft ons 20 miljoen opgeleverd. Bijna helemaal, ja. We hebben onze derving, onze grijze derving, onder andere diefstal hebben we met ongeveer 30 miljoen teruggebracht. En we hebben op ons hoofdkantoor een slagvaardiger en meer winkelgerichte ondernemende kantoororganisatie neergezet. Die per saldo ook nog eens 50 miljoen voordeliger is. Die effecten van die laatste factor die komen aankomend jaar in de cijfers terug. Ja, en als je zegt ik richt me op de kernactiviteiten, dan denk ik, wat betekent dat? Kernactiviteit is bij ons waar we heel erg goed in zijn en dat is namelijk hele goede winkels neerzetten. Dus dat zijn de supermarkten, die hebben we in verschillende vormen. Gewoon de reguliere supermarkten, de foodmarkten en ons online kanaal, voor zover dat ook onze winkels versterkt. Dus wij geloven heel erg in omnichannel. Dat zijn de kernactiviteiten. Laplace of... nee, Laplace niet natuurlijk. Bijvoorbeeld eerder flitsbezorging, waar we ook even kortstondig mee bezig zijn geweest. Dat soort zaken hebben we afgebouwd. Ik vroeg me ook af, welke activiteiten doe je nu nog die geen kernactiviteit zijn? Nou, op dit moment niet meer. Nee. Dus je bent helemaal klaar voor de toekomst, als het ware. Maar toch zul je nog wel wat uitdagingen hebben, denk ik zo. Nou ja, die hebben we überhaupt als branche. Ja. Hè? Want jij weet natuurlijk alles van retail. Ik denk niet nog alles. Maar wel heel erg veel. Doe mijn best. In brede zin, Kitty. En ik denk dat het zijn wel uitdagende tijden voor retail. Zowel non-food als food. Dat is na COVID, zijn echt wel een paar dingen fundamenteel veranderd. Ja, dat zijn de dingen die voortdurend genoemd worden, hè? Ja, dus inflatie Schaarste. die ongekend is. Dus double-digit inflatiecijfers. Ik had niet gerekend dat ik dat mee zou maken. Ik heb het ook nooit eerder gezien. Nee. Dat ontwricht echt wel je kostenstructuur. Dat zit hem zowel in de food, schaarste, die door foodinflatie leidt, maar ook lonen, huren, energie. Alles is natuurlijk ontzettend duurder geworden. En ja, we hebben onderaan de streep in de foodretail maar enkele procenten, als we het al hebben. Dus je ontkomt er ook niet aan om je verkoopprijzen te verhogen. En dat wordt door onze consumenten natuurlijk heel erg ervaren als supermarkten zijn duur geworden. Ja. Wat ook zo is. Wat vanuit consumentenoptiek natuurlijk ook zo is. Het is duurder geworden. Alleen dat is helaas niet in een verhoogde winstgevendheid van de supermarkten gaan zitten. Maar sterker nog in een winstgevendheid die nadrukkelijker onder druk is komen te staan. En wat doe je dan? Hè? Want je weet niet wat de toekomst brengt. De inflatie gaat voorlopig nog wel eventjes door. Hè? Je hebt schaarste aan bepaalde grondstoffen zet door. Cacao, koffie. Ja. Je zit toch voor sommige categorieën in een machtsstrijd met leveranciers verwikkeld, hè, over de inkoopprijzen. Je hebt te maken met territoriale leveringsbeperkingen. Het maakt het leven van een supermarkt allemaal niet makkelijker. Wat doe je dan? Als je het allemaal zo op een rijtje hoort, dan denk je, er zijn betere businessmodellen. Ja. Je kunt het ook allemaal als een uitdaging zien. En zo is het ook. Kijk, waar ik me aan vasthoud, is dat retail, food retail, het vak waar wij in zitten, dat is er en dat blijft er. Hè? Want mensen zullen moeten blijven eten en drinken. Hè? Dat is toch dat lost AI niet voor je op. Als jij niet fysiek eet of drinkt, dan gaat het waarschijnlijk niet heel lang duren. En
Dus er is een functie om 18 miljoen monden in Nederland te blijven voeden. En het supermarktkanaal, denk ik, is daar nog steeds het meest efficiënte distributiemodel voor. En natuurlijk is er online en bezorging en allerlei andere varianten. Ik denk nog steeds dat de grote massa aan voedconsumptie via het food retail kanaal in fysieke winkels zal blijven gaan. Dus er is een functie en er blijft een functie. In ieder geval de komende te overziene periode. Ik denk wel dat het spel verandert. En je zult een weg moeten vinden met die enorme aanhoudende kostenstijgingen, met voedselschaarste, wat zeker in de voorbeelden die jij noemt niet weg is, misschien alleen maar erger wordt. Dus je moet voortdurend zoeken naar hoe kan ik mijn processen, mijn activiteiten slimmer, anders, innovatiever inrichten. Uiteindelijk ook tegen lagere kosten om voor de klant je boodschappen bereikbaar te houden. Bereikbaar in fysieke zin, maar ook in financiële zin. Ja, en dat is mooi gezegd en ik ben het met je eens dat het supermarktkanaal het meest efficiënt is. Maar de winstgevendheid, kijk, niemand heeft denk ik medelijden met supermarkten, maar de winstgevendheid staat wel onder druk. Ja. En de vraag is natuurlijk hoe lang je dat op deze manier kunt doen. Je ziet natuurlijk retail media, je ziet allerlei aanvullingen, andere bronnen om geld te verdienen in je bestaande businessmodel. Maar hoe lang kan dit doorgaan? Nou ja, kijk, er zit natuurlijk ook marktwerking in. Ja. En wij zitten tussen enerzijds de toeleveranciers in en de klanten. Die toeleveranciers, daar kun je echt wel grote verschillen in zien. Hè. We hebben een beperkt aantal hele grote aanmerkfabrikanten die echt een heel dominante positie hebben. Ja. Wij zijn heel blij dat we ons sinds vorig jaar hebben kunnen aansluiten bij een grotere inkooporganisatie om daar wat meer tegenwicht tegen te kunnen bieden. Maar dan hebben we het over 40, 50 leveranciers van de duizenden die we hebben. De rest zijn private label leveranciers, verstleveranciers, waar we hele andere relaties mee hebben. Waar we veel meer in partnerships kijken, hoe kunnen wij met elkaar duurzaam groeien. En je hebt een hele competitieve food retailmarkt. We hebben in Nederland natuurlijk nog meer dan 15 verschillende formules voor een relatief klein land. Als je naar onze buurlanden kijkt, dan is dat veel minder. Dus naarmate de druk op het systeem toe blijft nemen, met kostenstijgingen aan de ene kant en een beperkte mogelijkheid om dat door te kunnen vertalen in consumentenprijzen, zegt de wet van de logica dat dat tot een concentratie of een verdere concentratie zou kunnen gaan leiden in het supermarktlandschap. Ja, hoe zie je dat voor je? Want je hebt natuurlijk de efficiëntieverbetering aan de ene kant. Nou, dat is natuurlijk ook de wet van de afnemende meeropbrengsten. Je kunt niet voortdurend versnellen met efficiënter zijn, toch? Nee, aan de andere kant technologie, AI, daar komen we misschien zo meteen nog over te spreken. Dat biedt natuurlijk wel steeds meer mogelijkheden. Dus het voortdurend blijven innoveren in je distributieketen, in je winkel. Ook het aanboren van nieuwe verdienmodellen, zoals retail media of dataverwaring. Dat helpt wel in je transitie als businessmodel. Dus als het alleen maar moet komen van de marge op een potje pindakaas, dan wordt die misschien wat ingewikkeld. Hè. Op het moment dat je je natuurlijk wat breder kunt ontwikkelen, dan helpt dat. Maar uiteindelijk zal in zo'n krachtenveld zullen op termijn ook partijen gaan verdwijnen. Ja, dus je ziet consolidatie voor je, hè, concurrenten die verdwijnen. Zie je ook verticale integratie? Denk je dat dat gebeurt of is dat een absurde gedachte? Nee, dat is zeker geen absurde gedachte. Ik denk dat wij al zien, met name in ketens, op vers bijvoorbeeld, of op private label, ook om allerlei duurzaamheidsredenen, zie je dat we steeds intensiever met elkaar samenwerken. En dat is misschien ook wel de enige weg voorwaarts. Hoe kunnen wij op een duurzame manier onze voedselvoorziening veiligstellen, waarbij er door iedere schakel in de keten een fatsoenlijk rendement wordt gemaakt. Dat kan alleen maar door intensief samen te werken, door in ieder geval langjarige afspraken met elkaar te maken. Wij hebben een impactfonds opgericht waarmee we ook gericht initiatieven kunnen ondersteunen, ook financieel kunnen ondersteunen voor leveranciers om te verduurzamen. Ja, een volgende stap zou zijn dat je daar misschien nog verdere vormen van samenwerking in gaat zoeken, richting verticale integratie. Ik denk
Ik zie dat met een A-merk niet zo snel gebeuren, maar met vers en eigen merkleveranciers wel degelijk. Ja, en op welke, dus je consolidatie verticaal gebeurt er het een en ander. Nieuwe verdienmodellen toevoegen. Is het denkbaar dat je in de toekomst geen geld meer verdient met die distributie van goederen, maar alleen met de zaken eromheen? Of denk je dat het zover niet komt? Efficiëntie heb ik natuurlijk nog genoemd. Ik vind het een interessante vraag. Laat ik het zo zeggen. Kijk gewoon door de eeuwen heen hoe businessmodellen zich ontwikkelen. Ik denk als je te lang vast blijft zitten in wat er ooit was en je innoveert onvoldoende, dan wordt het ingewikkeld. En kijk, een fysiek supermarktkanaal ervaart op dit moment rendementen die onder druk staan. Maar het digitale kanaal heeft ook zijn weg naar winstgevendheid nog niet gevonden. Hè? Dus daar worstelen we met elkaar ook enorm mee. Ik ken weinig tot geen online foodspelers die geld verdienen. Wat het wel biedt is een platform met heel veel contacten. Digitaal spreek je dan over eyeballs. In de fysieke winkels heb je het natuurlijk gewoon over consumentencontacten die je hebt. Touchpoints in de winkels. Die ook een waarde in zich hebben voor bijvoorbeeld adverteerders. En het feit dat je tegenover de investeringen die je doet in digitalisering van je bedrijf, zowel CAPEX als OPEX, de operationele verliezen die je leidt met online, biedt ook wel weer toegang tot dit soort nieuwe modellen. En uiteindelijk zul je daar in de mix een evenwicht in moeten vinden, zoals dat, laten we eerlijk zijn, in ons vak altijd al zo was. Ja, dus Karel van Eert sprak altijd over een eiland van vlies in een zee van winst. Dan had hij het over de winkels en dan doelde hij vooral op vaak de A-merken die hoog in promotie werden aangeboden, waarin in zijn tijd geen geld op werd verdiend, weinig geld of soms werd verloren. Maar hij maakte dat weer goed in de mix met vers en private label producten. Nu zit die mix misschien op een iets ander niveau, dat je zegt, ja, misschien is het sec alleen maar verkopen van levensmiddelen niet meer genoeg. Maar heb je een mix van andere activiteiten nodig die uiteindelijk toch je bedrijf duurzaam rendabel maken. En zie je verschuiving in klantgedrag? Hè? Want het idee, mensen, zeker bij supermarkten, mensen kopen een mandje en daar zit een enorme margemix in. Ja. Sommige producten verdien je meer, andere minder. Zie je dat, is dat cherrypicking toegenomen? Wat je wel ziet in tijden dat ook de portemonnee van de consument belangrijker is in het nemen van aankoopbeslissingen, is dat er wat meer shopgedrag is. Ja, mensen die lopen wat gerichter op promo's, bezoeken wat meer supermarkten. Je ziet ook klanten heel erg bewegen van A-merken naar private labels. A-merken zijn verhoudingsgewijs in Nederland echt heel duur, zonder dat daar wezenlijke innovaties achter zitten. En onze huismerken, die hebben we allemaal afgestemd op discountniveau. En daar zit soms 50% of meer verschil tussen. Dus die consument zie je wel downtraden. En je ziet wat meer shopgedrag bij klanten als het over promo's gaat. Dus dat daar iets van cherrypicken in zit, ja, dat is zo. We hebben het over toch ook wel rationele consumenten. Ja. En in het verleden was het zo, of het was altijd zo, dat gezegd werd, nou die merkartikelenfabrikanten die innoveren, logisch dat ze meer marge gaan maken, want die retailers dat zijn de dozenschuivers, even oneerbiedig gesteld. Maar dat is wel aan het veranderen, heb ik de indruk. Dat is zeker mijn beeld. Kijk, als ik kijk naar A-merken in Europa, ik heb het beeld dat Europa voor een aantal grote A-merkspelers niet meer de groeimarkt is. Sterker nog, die zien hun groei meer in andere delen van de wereld, in Azië of in Afrika of Zuid-Amerika. Europa is voor hen een verzadigde markt, waar bevolkingsaantallen niet hard meer groeien. En door die verschuiving van A-merk naar private label hun volumes eigenlijk al jaren onder druk staan. Dus voor hun is het meer een marge game geworden. Die zeggen, joh, als die volumes toch teruglopen, dan willen wij in ieder geval die marge overeind houden of verder verhogen. Innovaties, ik kan ze niet noemen van de afgelopen jaren. Echte sterke aanmerkinnovaties heb ik nauwelijks gezien. Terwijl op het gebied van private label, dat geldt denk ik voor alle supermarkten, of in ieder geval de grotere supermarktketens in Nederland, zie je wel heel veel innovatie. Dus het zit meer onder eigen merk, denk ik, dat er nu geïnnoveerd wordt dan onder A-merk. In combinatie met een enorm prijsverschil tussen A-merken en private label. Dus dat zet die positie van A-merken wel meer onder druk. Ja, jullie zijn met je private label strategie
natuurlijk hebben de aanval ingezet op de discounters. Wat andere supermarkten met een 2-3 stappen strategie niet lukte. Jullie hebben dat met beste koop wel gedaan. Ja. Of een antwoord gevonden op de discounters, moet ik eigenlijk zeggen. Ja, ik denk dat als ik eerlijk ben, wel voor alle supermarkten geldt, hoor. Dus wij hebben natuurlijk met Ideal Pie altijd, denk ik wel, een goede afdekking gehad richting de discounters. Maar andere supermarkten hebben daar hun eigen vormen voor. Prijsfavorieten, laagblijvers. Waarmee ze toch wel echt een onderkant wegzetten die inderdaad de hard discounters, de Duitse discounters in Nederland relatief klein hebben gehouden. Als je dat ook weer vergelijkt met andere landen. Consequentie is wel dat daar waar Karel van Eert sprak over zijn eiland van Vlies in een zee van winst, dat nu een beetje anders is. Want de rendementen die wij maken als retailers op private label, die zijn natuurlijk ook drastisch omlaag gegaan. Ja? Dus het is echt niet meer zo dat we nou per se aan private label meer verdienen dan een A-merk. En toch introduceer je dan een nieuw huismerk, Jumbo's? Nou, dat is geen huismerk, hè? Nee, wat is het dan? Daar is veel over te doen geweest. Nee, juist omdat we zien dat die merken zo uit elkaar gaan. A-merken steeds duurder zonder wezenlijke innovatie. Private label, ook Jumbo als huismerk, veel meer om discount goed af te dekken. Is hier een gat ontstaan. En dat vraagt om een toetreding. Vaak zie je low-end disruption, daar ga je hieronder zitten. Nou, daar is denk ik geen plek meer rendementstechnisch voor niemand niet. Wij gaan hier zitten met een echt unieke propositie. Wat geen huismerk is in de traditionele zin van het woord. Private label is het wel, toch? Nou, in de zin van, het is natuurlijk, wij zijn juridisch eigenaar, maar het is een nieuw merk. Het is Jumbo's, het is een foodmerk, waarbij we echt topkwaliteit wegzetten. Dus dat wordt ook uitvoerig getest. Daar zijn onze chefs van het Food College dagelijks mee bezig. Het product moet ook echt de stempel van de familie krijgen, de handtekening. Het gaat over minimaal een 8+ in smaakbeleving, in ingrediënten. Het zijn echt andere producten waarvan ik durf te zeggen, het is beyond private label, maar het is ook beyond A-merk. Alleen wel voor een prijs die er ergens tussenin zit. Dus je hebt veel meer waar voor je geld. En wij zien het als een uniek foodmerk, exclusief verkrijgbaar bij Jumbo. En wat zijn de eerste resultaten? Heel erg goed. Die zijn echt heel erg positief. Kun je iets meer uitweiden? Wij hebben het echt over volumestijgingen ten opzichte van onze reguliere private label van 100%. Ja, maar je komt van 0, hè? Nee, ik vergelijk het dan met de basis die een private label ligt. Dus nee, dit loopt heel erg goed. En we zien het uit allerlei klanttesten. We zijn er ook heel zuinig op. Dus product voor product wordt getest. En alleen als het goed genoeg is, krijgt het de Jumbo's stempel. En we hebben liever een product niet en dus een wat langere periode van opschaling dan dat wij met dit kwaliteitsimago risico gaan lopen. En trek je daar nu ook nieuwe klanten mee? Of is het vooral voor je bestaande klanten? Ik denk dat wij überhaupt met de innovatie die wij doen op assortiment, daar is Jumbo's heel belangrijk in, maar met name op het gebied van convenience, verse maaltijden, smaakmakers, producten die ook helpen om naar een wat meer plantaardig voedingspatroon te gaan door ook gewoon plantaardige eiwitten door groenten lekker te maken, zien we dat we wel weer heel veel nieuwe klanten aantrekken. Ja, en aan de ene kant innovatie, jullie durven nog wel eens wat, hè? Maar over plantaardig gesproken, vorig jaar, mei 2024, zijn jullie gestopt met promoties op vlees. Ja. En de NGO's waren daar ontzettend blij mee. Ja. En toch is dat niet vol te houden, begrijp ik. Nou, dat heb ik niet gezegd, hoor. Nee, je hebt het niet gezegd, dat heb maar ik niet gezegd. Hoe moet ik dat interpreteren? Nou ja, kijk, dit is nou typisch een dilemma waar je als CEO van een grote speler in Nederland mee te maken hebt. En Nederland besluit gelukkig niet in mijn eentje. Daar hebben we natuurlijk met heel veel mensen over. Kijk, we vinden allemaal als grote supermarkten dat we iets moeten doen met het klimaat. We weten allemaal dat CO2-uitstoot gereduceerd moet worden. We hebben ons allemaal gecommitteerd aan doelstellingen op dat vlak. De zogenaamde SBTI-targets hebben we gesteld. Dat kan alleen maar door een aantal wezenlijke stappen te zetten. En wat wij hebben willen doen met die stop op vleespromo's, is dat klanten die in je supermarkt zijn, die kunnen nog steeds bij ons vlees kopen. Ja. En ook voor een scherpe prijs, want we hebben een Ideal Pie formule. Alleen klanten die
in hun trip misschien niet van plan waren om vlees te kopen, gaan wij het niet extra onder de aandacht brengen of stimuleren. Daardoor zijn wij daarmee gestopt in de hoop en de verwachting ook wel dat iedereen die zich ook gecommitteerd had aan die doelstellingen dit wel enige mate zou volgen. Dat is nog niet gebeurd. Sterker nog, er zijn er die hebben van de gelegenheid gebruik gemaakt om dan een promo-aandeel maar keer 2 of keer 3 te doen. Dat is ieders afweging natuurlijk. Maar ik vind, als je die doelstellingen stelt, koppel er dan ook beleid aan of stel anders die doelstellingen niet. Dus daar zit mijn overweging. Ja, het heeft ons op korte termijn wat omzet gekost, 14 miljoen vorig jaar. Tabak kost 400 miljoen, prijsverlagingen van 150 miljoen. We hebben voor 14 miljoen minder vlees verkocht en er staat alweer voor meer dan de helft meer verkopen van vleesvervangende producten tegenover. Dus het heeft impact, maar het is in onze omzet en ons marktaandeel verwaarloosbaar. Ik had gehoopt dat we meer impact maatschappelijk zouden maken, als ook een aantal andere supermarktketens zouden stoppen met het stunten met vlees en het dus onder de aandacht brengen voor klanten die misschien op dat moment helemaal niet van plan waren om vlees te kopen. Maar je blijft dit doen? Ja. Ja, want het is wel opmerkelijk natuurlijk dat de anderen niet volgen. Omdat je hebt in natuurlijk de verkoop van snoep en tabak een tijdje geleden. Er zijn natuurlijk meer categorieën geweest waarvan je individueel zegt als supermarkt van nou eigenlijk moeten we een stapje terug doen, maar we kunnen het niet doen, want er is geen level playing field of de anderen volgen niet. Dit lijkt er dan ook zo heen. Dus ik vraag me af, hoe reduceren zij dan hoe doen zij hun eiwittransitie, als ik het zo mag noemen? En dan is het toch een hele, je kunt het gezond gedrag noemen of opportunisme. Ja. Of is het gewoon een vertraging, dat je denkt het gebeurt wel? Nou ja, er zitten natuurlijk meerdere aspecten aan. Kijk, andere supermarktketens die zetten ook stappen. Ja? Dus het is niet aan mij om het beleid van mijn collega's in de markt te bekritiseren. Ik heb een hand uitgestoken en ik had gehoopt dat die wat meer gevolgd zou worden. Je kunt daar vooraf geen afspraken over maken. Want als het over prijs en promotie gaat, dan kun je met collega's natuurlijk binnen de geldende mededingingswetgeving geen afspraken maken. Dus dit moet je alleen doen in de hoop dat anderen volgen. Nou, dat is nog niet gebeurd. En even over de formule, hè? Want het is everyday low pricing. Maar tegelijkertijd hebben jullie ook promoties. Daar zit natuurlijk een beetje beweging in. Jullie begonnen als IDLP, maar goed, consumenten houden van promoties. Hoe zorg je nou dat die consument niet in de war raakt? Dat hij gewoon snapt wat jullie aan het doen zijn? Ja, nou is de hele discussie IDLP versus promo is ook wel een discussie die we denk ik vaker als vakmensen voeren met elkaar. Hè? Ik denk als je aan een gemiddelde consument vraagt, dit is IDLP en dit is promo, dat de consument denkt, ja het zal wel, ik wil voordeel. Maar die kijkt wel naar de prijsperceptie van Zeker. Supermarkten, dat is natuurlijk heel belangrijk. En daar stuur je op met vaste prijzen en met promo. Ja. Kijk, als we heel eerlijk zijn, natuurlijk, we zijn altijd een IDLP-formule geweest. Dat is ook het uitgangspunt van onze 7 zekerheden en vanuit de formule. Als je kijkt, hebben we natuurlijk altijd wel promo bijgedaan. Het was niet zo dat we alleen maar met IDLP werkten. Wat je nu ziet is dat jaar op jaar het promo-aandeel toeneemt. En sterker nog in sommige categorieën, als ik kijk naar bier, naar cosmetica, dan zie je dat wasmiddelen eigenlijk 1+1 ongeveer de standaard is. Mensen kopen bijna niet meer tegen reguliere prijzen dat soort producten. En die wachten weer een actie af en als die bij een ander is, dan gaan ze naar een ander en dan kopen ze voor een paar weken in. En zo shoppen ze van promo naar promo. Dan kun je het hele jaar met IDLP op die categorieën 5 tot 10% voordeliger zijn. Dat kost je dan ook 5 tot 10% marge het hele jaar. Maar in fair share zie je daar weinig voor terug, want mensen die verwachten eigenlijk 50% voordeel. En daar hebben we nu gezegd, iets meer vanuit ook een stukje realiteitszin. Misschien moeten we wat differentiëren. Die categorieën waar 80% of meer in promo wordt gekocht, misschien moeten wij daar dan ook gewoon goede promo's in wegzetten. En dat geeft ons de ruimte om bij categorieën die veel meer IDLP-categorieën zijn, de prijsafstand te vergroten. En welke zijn die IDLP-categorieën? Nou, dat zijn alle categorieën die niet super promo zijn. Vlees is er zo eentje voor ons. Ja. Maar zo zijn er heel veel. Ja, en even terug naar efficiëntie en productiviteit, hè? Want jullie hebben een tech campus, nog steeds. Zeker. Ja. En wat is jouw outlook op? Wat gaat AI en eventuele andere digitale technologieën
betekenen voor je efficiëntie en je productiviteit? Nou, het betekent al heel erg veel, denk ik, en dat wordt alleen maar meer. Kijk, kunstmatige intelligentie, dat zie je in feite, als ik naar mijn bedrijfsvoering kijk, overal in terug. Dus als het dan gaat om voorspellen van klantgedrag, als het gaat om ook gewoon de verbinding die wij hebben. We hebben inmiddels ruim 2 miljoen actieve gebruikers van Jumbo Extra's. Het kunnen aanbieden van de relevante offers, het kunnen engagen met die klant, daar gebruik je natuurlijk al heel veel intelligentie voor. Als ik kijk in contentcreatie, we hebben een bureau Jumbo wat zowel digitaal als analoog zeg maar al onze uitingen doet op content en op creativiteit. Dat heeft al een hele sterke basis in artificial intelligence. Het voorspellen van onze logistieke stromen, dus vraagvoorspelling, replenishment in de winkels, kunnen we zoveel meer sophisticated nu dan dat we dat in het verleden deden. In de winkels, dat moet je heel voorzichtig mee zijn, maar daar hebben we natuurlijk ook al mogelijkheden om op basis van intelligente camera's bepaald gedrag te monitoren. Uiteraard binnen de privacyregels die er zijn, maar waarbij je ook veel intelligenter bepaalde afwijkende patronen kunt opsporen. Dus eigenlijk door de hele bedrijfsvoering heen zien we dat technologie, of specifieker nog artificial intelligence, al een rol spelen. En dat gaat onze bedrijfsvoering alleen maar verder veranderen. Ja, wat verwacht je in de toekomst? Hoeveel impact gaat dat nog hebben? Ook in termen van kostenbesparingen of betere besluitvorming, wat dan ook? Ja, nou ik denk dat de aard van arbeid daardoor verandert. Hè. Ik zeg niet per definitie dat daardoor heel veel banen verloren gaan. Alleen iemand die misschien tot een paar jaar geleden vooral bezig was met doewerk, zal nu wat meer geholpen worden door de mogelijkheden die technologie biedt en zal daar veel meer in een toegepaste vorm mee moeten leren werken en daarmee de output vergroten. Dus als je het hebt over output in relatie tot input, die gaat verbeteren. Dus je kunt meer toegevoegde waarde bieden voor je klant en in je processen, voor denk ik minder input. Ik denk dat dat wel een hele belangrijke factor is die de komende jaren veel verder zal gaan en ook noodzakelijk is om in ons businessmodel lange termijn succesvol en rendabel te kunnen blijven. En als je dan kijkt naar de organisatie van de toekomst, hè, Jumbo over 5 of 10 jaar, ja. Wat is er dan anders? Hè, hoe gaat dat eruit zien, vergeleken met nu? Een aantal dingen zijn denk ik niet anders. Kijk, de kern van Jumbo is wel een bedrijf waarin de klant in alle opzichten centraal staat. Wij willen zijn de meest geliefde supermarkt in Nederland en België. Dus in de gebieden waar we zijn. En liefde vanuit de klantperceptie. Ik denk dat als er een merk, een food retail merk, een emotionele lading heeft, dan is dat Jumbo wel. Er zijn andere partijen in de markt die denk ik wat rationeler zijn, wat meer systemisch zijn, dat waanzinnig goed doen. Misschien ook wel efficiënter zijn dan Jumbo, maar bij ons, en dat heeft met ons DNA te maken, dat heeft met ons familiekarakter te maken. Wij willen wel die warmte, het feit dat je meer bent dan een supermarkt met spullen, willen wij zijn en weer nadrukkelijker worden. Dus die, ik zou bijna willen zeggen, universele waarde die in de Jumbo-formule zit en die natuurlijk ook door de familie heel erg bewaakt wordt, die blijft. Dus als je mij vraagt een beeld te schetsen van Jumbo in 2030, dan zie ik een groot geel hart voor me. Ja? Waar mensen juist in de tijd waar ook sociale duurzaamheid een aandachtspunt is, die warmte, die lokale betrokkenheid, die emotie bij het merk voelen. Zoals Hema, ik weet dat je Saskia ook een keer in een podcast hebt gehad. Ja, dat is een mooi rood hart. Iedereen heeft denk ik wel een bepaald gevoel bij de liefde van Hema. Die zitten bij Jumbo ook. Als ik dat mag vergelijken met andere supermarktketens, meer denk ik dan bij wie dan ook. Dus dat blijft. De manier hoe je dat invult, hoe je meegaat in veranderende klantbehoeften, ook van nieuwe generaties die andere verwachtingen hebben, andere eisen stellen dan de oudere generaties. Dat betekent wel dat je je processen efficiënter, anders zal gaan inrichten, om aan de voorkant in het contact met die klant die warmte wel door te laten voelen. Geef eens een voorbeeld van die andere klanteisen.
En verwachtingen? Nou, jongere generaties die zijn veel bewuster in wat ze kopen. Dus als het gaat over verantwoord eten, duurzaamheid, gezondheid, bewust voedingspatronen, de manier hoe ze ook gewoon behandeld willen worden in een supermarkt, dat is echt wel anders dan de generatie van onze leeftijd. Hoe anders willen ze behandeld worden? Gedifferentieerder, denk ik. Hè. Dus er zijn klanten die hebben helemaal geen behoefte aan een praatje of die willen gewoon lekker anoniem, goed voorgelicht, misschien ook veel meer digitaal gestuurd hun boodschappenbeslissingen kunnen nemen. En anderen die hebben de behoefte eraan om nog wel gezien te worden, bijvoorbeeld bij een kletskassa, een praatje te kunnen maken. En daar bieden we een stuk diversiteit in aan, van zelfscankassa's bij mensen de kassa's tot uiteindelijk kletskassa's. En stel, je hebt het nu over een tiener die nog zijn middelbare school moet afronden en studeren en die zegt, ik hou van Jumbo, ik wil bij Jumbo gaan werken, straks over 10 jaar. Ja. Wat moet hij dan? Het zijn natuurlijk heel veel verschillende mogelijkheden, maar wat zoek je tegen die tijd wat je nu nog niet hebt? Nou, het mooie is, daar hebben we het misschien nog niet over gehad, over de rol van Jumbo als werkgever. Ja. Kijk, we hebben een uniek systeem in Nederland en dat is dat middelbare scholieren al heel vaak bij een supermarkt werken. En die raken spelenderwijs vanuit hun middelbare schooltijd, komen die in aanraking met de arbeidsmarkt. Heel laagdrempelig in een omgeving die ze kennen, want meestal komen ze ook zelf al in de supermarkt. En wat je heel vaak ziet is dat die mensen in die periode dat ze er werken heel veel leren, zich ontwikkelen, een bepaalde affiniteit opbouwen en later weer terugkomen. Dus wij zien heel veel mensen ook nu bij ons binnen het Jumbo-bedrijf doorgroeien die ooit zijn begonnen als vakkenvuller. En ik denk dat wat wij kunnen bieden in food retail, het staat zo midden in de samenleving. Het heeft alles in zich. Het gaat over voeding, het gaat over sociale componenten, het gaat over technologie. En we kunnen hele mooie carrières bieden. Dus voor die mensen is denk ik het werken in de food retail en dan in het bijzonder natuurlijk bij Jumbo, waar we mensen proberen een ontwikkelkompas mee te geven in plaats van een handboek van zo moet je het doen. Dus je hebt ook echt zelfontwikkelingsmogelijkheden. Dat willen we zijn. Dat DNA en dat goed werkgeverschap willen we ook uitstralen. En het lukt ons gelukkig heel erg goed om mensen niet alleen bij Jumbo te krijgen, maar ook om ze te houden. Dus het maakt eigenlijk niet zoveel uit als ze maar heel graag in de food willen werken? Wat wij heel erg zoeken in mensen is wel een stukje eigen initiatief en een stukje ondernemerschap. Ons DNA staat voor samen ondernemen en winnen. Dus we zijn niet een optelsom van een aantal individuen. Nee, we proberen het wel samen te doen. Ondernemen betekent pak kansen, durf een keer iets. Mag ook best wel een keertje fout gaan. Leer daarvan. Maar neem dat stukje verantwoordelijkheid wel voor wat je doet. En winnen. Iedereen wil toch wel op de een of andere manier winnen. En eerlijk is waar, de afgelopen 2-3 jaar hebben we even wat minder gewonnen bij Jumbo. Je refereerde net al aan de omzetten wat onder druk en het marktaandeel wat teruggelopen. Dat is voor ons best wennen na 20 jaar, alleen maar stijgende lijn. Maar juist dan verwacht je van mensen dat ze opstaan, zich aangespoord voelen om een stukje verantwoordelijkheid te nemen en ondernemerschap te tonen. Want juist vanuit de veerkracht van die mensen moeten wij de volgende fase weer in. Het valt me op dat je praat over elementen van cultuur en niet zozeer competenties of skills van de mensen die voor je gaan werken in de toekomst. Nou, zeker, die zijn natuurlijk ook heel erg belangrijk. Als wij kijken naar ons leiderschapskompas, dan zitten daar 2 elementen in. Dat is wie je bent en wat je doet. Dus ja, competenties zijn ook heel erg belangrijk. Maar waar je echt wel ultimately het verschil maakt bij Jumbo is wel, ben je in staat om die ruimte die je krijgt te pakken? Kun je jezelf ontwikkelen? Vind je dat leuk? Vind je het fijn om met een kompas te werken? Of hou je meer van een boek met regels waar je je aan houdt? Daar zit wel echt een fundamenteel verschil. En nou is Jumbo een Europees bedrijf. Je hebt ook te maken met territoriale leveringsbeperkingen. Ja. Er is heel veel over te doen. Als je in de Verenigde Staten zat, had je dat probleem veel minder. Ja.
Wat doet dat voor je? Hoe kijk je daarnaar? Nou, dit is best een actueel thema. Ik had vorige week het genoegen om met Dirk Beljaerts te dineren, de minister van Economische Zaken. Onder andere ook over dit thema hebben we gesproken. Ik moet zeggen, het doet me goed om te zien dat ook de Nederlandse overheid en ook de Europese overheid nu echt wel werk maakt van het tegengaan van die handelsbelemmeringen die kunstmatig worden opgeworpen. We zien dat er echt fundamentele verschillen zijn op inkoopgebied tussen identieke producten die je bijvoorbeeld in Nederland koopt of in Duitsland of in een ander land. Kijk, en voor zover je dat kunt rechtvaardigen met objectieve kostprijsverschillen, dan begrijpen we dat. Maar als die er niet zijn en tegen de letter en de geest van de Europese wetgeving in de vrijheid van handel wordt ingeperkt, dat is niet goed voor de consument. Daardoor betalen wij te veel en daardoor moeten wij ook onze prijzen richting de consumenten te hoog houden. Dus ik juich er toe dat daar wel nu echt serieus werk van wordt gemaakt. We kopen gewoon in Nederland als consumenten voor miljarden te duur onze boodschappen. En dat heeft daarmee te maken. Ja, dat zie je in Amerika niet. Daar is die vrijhandel natuurlijk veel meer dan vanzelfsprekendheid. En verbindt dat jullie niet in de branche? Want eigenlijk dit is een belang van alle supermarkten. Ook de online spelers. Nee, daar waar het misschien met vleespromos nog iets minder lukt, zijn we het over dit onderwerp wel eens hoor, met elkaar. Ja, dat is misschien een goed uitgangspunt om toch meer bepaalde maatschappelijke thema's. Want dit lijkt geen maatschappelijk thema, maar is het wel. Als je klanten zoveel te veel betalen. Dat is het zeker. En het grote verschil mededingingsrechtelijk is natuurlijk dat als het gaat over het tegengaan van territoriale leveringsbeperkingen, dat uiteindelijk de consument een voordeel biedt, namelijk goedkopere prijzen. Als het gaat over stoppen met vleespromo's, zou je dat kunnen uitleggen als het feit dat de consument wat meer moet gaan betalen voor zijn vlees. Dus daarom is dat veel moeilijker om daar met elkaar afspraken over te maken. Ja. Nou is Jumbo aanwezig in Nederland, België. Heb je nog andere plannen voor internationale expansie? Nou, voorlopig vinden we Nederland en België hebben het over Vlaanderen, vinden we wel even voldoende. We zien dat we daar nog heel veel groeimogelijkheden hebben. We zijn inderdaad de nummer 2 in Nederland. In België, moet ik zeggen, hebben we een heel goed jaar achter de rug. We spreken echt wel over een doorbraak in België. Heeft een aantal jaren geduurd, maar daar zien we nu echt dat we heel hard groeien. Niet alleen door het aantal winkels wat we toevoegen, want dat is best nog bescheiden. Maar vooral like for like zien we een hele sterke groei. Wij willen daar graag verder onze positie gaan claimen in de Belgische markt. En ook in Nederland zien we nog wel mogelijkheden om weer ons marktaandeel te laten groeien. Zowel in bestaande winkels als wellicht ook door nieuwe winkels toe te voegen. Op dit moment zijn er geen concrete plannen om andere landen te gaan betreden. En nou zijn er warme banden tussen Jumbo en Walmart in de Verenigde Staten. Ook tussen de familie van Eert en Walmart. Is dat bedrijf een voorbeeld voor Jumbo? Of nou, in een aantal opzichten andere zeker, vooral als het over idiopie gaat. Hè. Dus de uitdagingen die idiopie soms met zich heeft. We hebben net ook al iets gesproken over de urgentie die je soms mist. Of zeker in promo gevoelige categorieën is idiopie best wel eens lastig. Nou, die worsteling hebben zij ook. Dus daar hebben we met enige regelmaat gesprekken over. We concurreren elkaar niet, dus we kunnen daar heel interessant met elkaar klein schaalverschil is er wel? Ja, zij zijn ietsje groter, dat klopt. Het is natuurlijk immens als je daar bent, wat daar gebeurt. Ik ben er een aantal maanden geleden zelf nog geweest. Dat is in Bentonville, denk ik. Bentonville, ja. Ongelooflijk. Dus als het over idiopie gaat, moet ik zeggen, zijn zij zeker voor ons een inspiratiebron. Als het gaat over andere elementen van de formule, dus denk aan onze verspropositie, onze foodmarkten, dan is een andere Amerikaanse keten, die ook een stuk kleiner, ook familie-owned, heel interessant. En dat is Wegmans, waar we heel veel inspiratie vandaan halen. Dus daar hebben we ook met enige regelmaat contacten mee. Maar ook in Europa hoor, zijn er hele mooie voorbeelden waar we ons door laten inspireren. Een daarvan is Mercadona, vooral op het gebied van eigen merk. Die hebben echt no compromise op kwaliteit, super sterke eigen merken waarmee ze ook wel aanmerken uiteindelijk af en toe van het schap dringen. Dus we laten ons vooral internationaal nog steeds wel heel erg inspireren. Ja, en zit daar over Walmart gesproken trouwens. Wat zij natuurlijk doen is voortdurend experimenteren met hun businessmodel, of met toevoegingen daarop. Ja. En ze kunnen zich dat veroorloven. Ze hebben denk ik honderden ideeën per jaar die door kleine teams worden uitontwikkeld. Ja. Heb je daar nog voordeel van? Nou, hun manier van hoe zij innoveren, inderdaad met kleinschalige
sandbagging wordt het wel eens genoemd, innovaties en dat uitrollen, ja, dat is wel interessant. En ook wij proberen natuurlijk met dat soort kleinschalige innovaties natuurlijk wel onze formule verder te ontwikkelen. Punt is wel, zeker in de afgelopen jaren hebben we ook wel echt even wat tijd en aandacht moeten stoppen in het op orde krijgen van onze basis. Zeker in een ondernemend bedrijf is dat van ons wil iedereen heel erg graag met nieuwe dingen bezig zijn, met innovaties. Dat brengt heel veel positieve energie. Maar gewoon de kern goed krijgen, waar we de afgelopen jaren misschien iets te veel de breedte in waren gegaan. Zorgen dat onze basis op orde is, dat bij EDLP ook EDLC, Everyday Low Costing, of zeer zuinig zijn, ZZZ zoals Karel van Eert dat noemde, dat we dat ook weer even helemaal goed krijgen. Weer een eenvoudigere, slagvaardigere, echt winkel- en klantgerichte onderneming worden. Dat is ook belangrijk. Dus je moet innoveren, maar ook weer niet te veel dat het weer af gaat leiden van je basis goed op orde hebben. En nou benadruk je zelf altijd dat je geen lid van de familie bent. Maar mensen zien jou toch wel een beetje als een familielid. Jij bent het eerste niet-familielid dat CEO is van Jumbo, de eerste niet van Eert. Hoe hou je dat familiaire karakter in de onderneming? Hoe zorg je dat het een familiebedrijf blijft? Ja. Of wil je dat niet? Zeker wel. Kijk, Jumbo is een familiebedrijf en ook al is de rol van de familie een aantal jaren geleden veranderd, met het terugtreden van Frits, met het overlijden van Karel van Eert, zijn we nog steeds een 100% familiebedrijf. Met Colette als president-commissaris die heel erg betrokken is. Monique die heel erg betrokken is. En ook Frits is als aandeelhouder nog steeds heel erg betrokken. Hij treedt niet op de voorgrond. Maar ik spreek natuurlijk heel regelmatig met de hele familie over het reilen en zeilen van het bedrijf. Dus dat familiekarakter, dat zit erin. Alleen er is op dit moment even geen Van Eert die CEO is. En in de wat verdere toekomst zie je mogelijkheden voor bijvoorbeeld fuseren of overgenomen worden door een bijvoorbeeld een Europees bedrijf. Het is natuurlijk helemaal niet zo'n gek idee, gezien wat er allemaal bezig is ook in consolidatie. Of misschien zelfs een beursgang. Nou, dat laatste, alles kan, hè. Ja. Dus ik heb ook geen glazen bol waarin ik alles kan voorspellen. Maar er is op dit moment geen enkele sprake van. Überhaupt vanuit de familie is het niet aan de orde om na te denken over andere scenario's dan dat zij gewoon 100% eigenaar van het bedrijf blijven. Ik bedoel, het is hun levenswerk, het is hun hele hebben en houden. De familie is ook niet primair financieel gedreven, maar veel meer vanuit een trots, vanuit impact maken, het levenswerk wat ze hebben opgebouwd, wat natuurlijk een ontzettend mooi bedrijf is geworden, weer naar een volgende fase en wellicht een volgende generatie brengen. Dus al die scenario's die je noemt, Kitty, die zijn op dit moment niet actueel. Oké. En dan op dit moment dit jaar of de komende 5 jaar? Ik snap dat je doorvraagt. Ja. Dat mag ook, maar het is niet aan de orde. Ja, nou, ik vraag het niet omdat ik denk dat het geen familiebedrijf meer wil zijn, maar omdat je een grotere schaal kan voordelen hebben. Hè. Ik bedoel, Aalt en Delhaize zijn ook samengegaan. Het zijn ook geen 2 kleine partijen geweest. Nee. Het kan en Jumbo heeft in het verleden natuurlijk best gedurfde overnames gedaan. Ja. Hè, waarvan gezegd werd van hoe krijgen ze dat voor elkaar? En dat is gewoon helemaal goed gegaan. Ja. Dus waarom zou je dat niet nog een keer kunnen doen? Nou, overnemen, dat woord dat resoneert beter in Veghel dan overgenomen worden. Oké. Ja. Nou, dat is dan food for thought. Ja, okay. Ja. Ik heb nog wel een vraag waarmee ik altijd afsluit. Wat is jouw advies aan jonge managers en ondernemers? Het allerbelangrijkste vind ik durf te leren. En durf je ook kwetsbaar op te stellen. Natuurlijk heeft ieder mens in zekere mate altijd wel een bewijsdrang in zich. En dat is ook goed, dat drijft je ook vooruit. En als je carrière wil maken of hoger op wil komen of meer impact wil maken, dan moet daar ook iets van een bewijsdrang in zitten. Maar laat dat niet ten koste gaan van het feit dat je ook moet durven om te leren en ook moet durven om fouten te maken. Ik refereerde net al aan, ik geloof ook in mijn eigen leiderschapsstijl, aan het geven van een kompas aan mensen in plaats van een handboek. Ontdek het maar zelf. Ik bedoel, zo voed ik mijn eigen kinderen ook op. Maar ik zeg er altijd wel bij, neem verantwoordelijkheid voor je eigen daden. Ja? Dus als er wat misgaat, zeg dan niet, ja, maar dat ligt aan die of die of die. Nee, durf ook naar voren te stappen en zeggen, ja, ik heb dat gedaan. Ik dacht dat het toen het beste was, het is mislukt. Ik leer daarvan, sorry, ik ga weer door. Ik denk dat dat uiteindelijk voor je eigen ontwikkeling het beste is. En ook het bedrijf verder helpt. Dus achteraf
kun je altijd beoordelen of iemand een goed of een verkeerd besluit heeft genomen. Ja, ik kan nu ook zeggen, weet je alles. Ja, stoppen met promo's, had ik dat niet nog iets anders moeten doen? Wat ik belangrijker vind, is dat je even teruggaat naar het moment dat je dat besluit nam. Met de toen bekende informatie, heb je nou nagedacht? Of ben je onbezonnen iets gaan doen? En heb je in de zorgvuldigheid een stap gezet? En dan kan het zo zijn dat je de goede stap hebt gezet die verkeerd is uitgepakt. Het kan ook zo zijn dat je de verkeerde stap hebt gezet die toevallig goed is uitgepakt. Het is net als met een wissel van een speler. Achteraf kan iedere voetbalcommentator zeggen dat die wissel wel of niet had plaats moeten vinden. Maar heeft nou een trainer op dat moment iets gedaan wat logisch is. Zo kijk ik veel meer naar mensen. En zeker bij jonge mensen, jonge managers, hoort daarbij alsjeblieft zegt dat ze af en toe een keer een fout maken. Mensen die nooit een fout maken, daarvan zou ik de vraag durven stellen, doe je wel genoeg? Durf je wel genoeg? Of zit je heel erg in het veilige hoekje dat je denkt, oké, niet met mijn hoofd boven het maaiveld uitkomen. Ik denk dat we als Jumbo, maar ik denk dat het voor de hele maatschappij geldt, we misschien ondernemerschap en mensen die iets durven wat meer zouden moeten belonen, in plaats van als iemand iets doet wat verkeerd uitpakt, zo'n persoon direct afvakkelen. Want dat gebeurt helaas ook heel erg vaak. Ja, dat klopt. En dat kompas, is dat een document of is dat een concept? Het concept is, het is een concept, maar het is wel een fysiek kompas. We hebben ook bij onze laatste leiderschapsbijeenkomst iedereen zo'n kompas meegegeven. Kun je dat delen? Dat kunnen we best doen. En het is ook beschreven in een leiderschapskompas met componenten, waar woorden als authenticiteit en klantgerichtheid in staan. En dan zowel gericht op enerzijds wie ben je, echt wel vanuit vanuit de persoonlijkheid geredeneerd, en anderzijds wat doe je, wat is jouw bedrag. Ja, prachtig. Ja. Dankjewel Tom, fijn dat je er was. Graag gedaan. Deze aflevering werd mede mogelijk gemaakt door Zebra, de innovatiepartner op het gebied van mobility en AI, voor klanten en medewerkers door de gehele retailketen. Bedankt voor het luisteren naar dit gesprek. Om deze podcast te steunen, like deze aflevering, abonneer je op mijn kanaal en klik op het belletje. Hopelijk zie ik je de volgende keer weer.